Setelah lebih dari 8 bulan, para siswa dan mahasiswa belajar jarak jauh akibat pandemi COVID-19, pemerintah mengizinkan kepala daerah dan kantor wilayah Kementerian Agama untuk menentukan sendiri pembelajaran tatap muka di wilayahnya mulai 1 Januari 2021 mendatang. Berarti pemerintah pada hari ini melakukan penyesuaian kebijakan untuk memberikan kewenangan kepada pemerintah daerah, Kanwil atau kantor Kemenag untuk menentukan pemberian izin pembelajaran tatap muka di sekolah-sekolah di bawah kewenangannya. Pemberian izin ini bisa saja secara serentak ataupun bertahap, tergantung kepada kesiapan masing-masing daerah. Op vrijdag 11 november 2020, Nadiem Makarim als de ministers van het Onderwijs en Cultuur have medegedeeld dat de scholen volgend semester geopend mogen worden. Maar met bepaalde voorwaarden, namelijk toestemming van de gemeente, de scholen en de ouders. Naar school gaan is niet verplicht, omdat het nog steeds in een pandemische situatie verkeert. En sinds vorig jaar is het plan voor het implementeren van offline les volgens regelmatig besproken tijdens de pandemie. Volgens deze webpagina Kemdikbud, die op 13 september 2021 was geüpload, zeiden de ministers dat het leren aan de universiteiten in het volgende semester van academiejaar 2021 en 2022 zal beginnen. De school werd gehouden met beperkt persoonlijk leren, terwijl nog steeds de gezondheidsprotocollen en of online leren werden geïmplementeerd. Als een student ben ik met Nazelin het er sterk mee eens dat in het schooljaar 2022 offline les volgens op scholen in heel Indonesië wordt uitgevoerd. Daarom, in deze presentatie zal ik mijn argumenten geven over waarom de studenten in Indonesië onmiddellijk offline les moeten volgen. Vaccinatiedekking in Indonesië is voldoende. In een persconferentie die virtueel werd gehouden op 6 oktober 2021, zei Budi Gunadisadikin als de Indonesische minister van Volksgezondheid dat Indonesië op de 5e plaats van de wereld met het hoogste aantal gevaccineerde mensen. En op basis van webpagina Vaksin.Kemkes heeft de volledige vaccinatiedekking tegen COVID-19 op 21 december ongeveer 52% van het totale doel van 208 miljoen mensen bereikt. En in het jaar van 2022 heeft de regering van Indonesië de vaccinatiegraad voor opvoeders en kinderen als studenten getarget om 100% te bereiken. Er kan elke dag worden bewezen dat er een toename is van het aantal vaccinaties in Indonesië. En op 21 december stijgt het aantal vaccinaties in Indonesië tot 131.000. Dus met de snelheid van de tweede vaccinatie zullen we de transmissies van het COVID-19-virus kunnen minimaliseren in het jaar van 2022. In online lessen is er geen persoonlijke interactie tussen de docenten en de studenten. Het is voor een leraar onmogelijk om te zien of een leerling aandacht schenkt aan de uitgelegde concepten. Terwijl ze online leren, kunnen studenten gemakkelijk afleiding vinden in plaats van op te letten. Bovendien is het in online lessen buitengewoon moeilijk om uw twijfels beantwoord te krijgen. Op een offline school hebben zowel studenten als docenten echter contact met elkaar. Het is ook mogelijk voor de leraar om te zien of de leerlingen opletten. Leren op een formele school helpt u ook om uw sociale vaardigheden op te bouwen. Leren in een
klas lokal kan studenten de kans geven om activiteiten in handen te krijgen. Zo kunnen scheikunde studenten chemicaliën in handen krijgen en door op te treden in plaats van naar een leraar te kijken die op het scherm doet. Online leren leidt ook tot overbelasting van onze ogen door urenlang voor het scherm te zitten. Het ministerie van Volksgezondheid van Manila waarschuwde het publiek voor mogelijke gezondheidsproblemen van studenten. Te lang naar een scherm kijken kan vermoeiend zijn en zorgen voor klachten als hoofdpijn en rugpijn. Gebruiksvriendelijke en betrouwbare technologie is essentieel voor een online programma. Zelfs de meest geavanceerde technologie is echter niet 100% betrouwbaar. De server die het programma host kan bijvoorbeeld crashen en alle deelnemers van de klas afsnijden. Individuele computers kunnen een tal van problemen hebben die de toegang van studenten kunnen beperken. Ten slotte kan de internetverbinding uitvallen. In dergelijke situaties is de technologie niet naadloos en niet betrouwbaar en kan het afbreuk doen aan de leerervaring. In vergelijking met de landen in Zuidoost-Azië is de mobiele internetsnelheid van Indonesia het laagst. Vertragingen in de internettoegang zijn ook een van de remmende factoren voor online leren. Het zou dus beter zijn als volgend jaar direct offline leren wordt uitgevoerd, zodat studenten geen blijvend leerverlies ervaren. De pandemie heeft de wereld van kinderen en jongeren in veel opzichten op zijn kop gezet. Gezien bovenstaande omstandigheden ben ik het steeds meer eens met offline leren in 2022 op elke school en universiteit. Het bestaan van offline leren in 2022 zal naar verwachting kinderen kwalitatief goed onderwijs en systeemondersteuning kunnen bieden voor veerkracht om de COVID-19-pandemie door te komen. Dit is alles over mijn presentatie. Bedankt voor jullie aandacht en doei!